belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Bij de partij MAN is met verbazing gereageerd op de beslissing van statenlid Elsa Roosendaal om uit de partij te stappen. Ze levert daarbij haar zetel in. Volgens voorzitter Yves Koop zei Roosendaal gisteren tegen hem dat ze haar beslissing had genomen nadat er in de afgelopen periode veel mis is gegaan in de communicatie binnen de partij. Zelf laat Roosendaal in een verklaring weten zich te gaan oriënteren op een andere manier om de bevolking van Curaçao zo goed mogelijk te kunnen dienen. Ze wil de komende feestdagen gebruiken om daarover na te denken. Volgens partijvoorzitter Koop heeft ze tegen hem ontkend dat er al afspraken zijn om naar een andere partij te gaan. Het Openbaar Ministerie heeft 12 maanden gevangenisstraf geëist tegen de man die op 16 augustus vorig jaar op de Helmin Magno-Wiels Boulevard een 19-jarige vrouw met haar baby heeft doodgereden. Volgens het Openbaar Ministerie is bewezen dat de man te hard reed en door het rode licht. Zelf ontkende hij dat het licht op rood stond, maar dat het nog oranje was. In eerste verklaring, net na het ongeluk, zei de man wel dat hij door het rode licht was gereden. De rechter doet uitspraak op 13 januari volgend jaar. Reisorganisatie TUI annuleert alle wintervluchten naar de zon tot half maart. Ook alle sneeuwvakanties zijn geschrapt. Dat heeft de reisorganisatie gisteren besloten na een hele dag topberaad. Ook andere maatschappijen schrappen vluchten. Het gaat zowel om toeristenvluchten naar de Canarische eilanden als naar de Antillen. Die zijn met ingang van vandaag veranderd van geel naar code oranje. Dit omdat Nederland op die manier sneller het coronavirus onder controle wil krijgen. 2020 was een uitzonderlijk jaar, dat zegt minister-president Eugène Ruggenaat. Gisteren in het parlement blikte hij terug op 2020, een jaar dat werd gedomineerd door het coronavirus. Maar, zo benadrukte Ruggenaat, Curaçao heeft ook laten zien dat ze één en solidair met elkaar kan zijn. En dat is ook mooi om te zien. How does an electric car work? Electric vehicles are using a battery that powers the electric motor. Did you know an electric vehicle has enough range for everyday use? Day in, day out? Driving an electric vehicle gives you comfort in a modern car and has almost no service needs. Start driving eco-friendly and emission-free. Electricity is your new fuel. For more information about electric vehicles, please visit dpoint.net. Curaçao heeft aan Nederland een hulp gevraagd om de financiële situatie rond de Girobank op te lossen. Er zijn nog steeds mensen die geld terugkrijgen dat op de rekening van de gesloten bank staat. Nu is er een oplossing gevonden dat mensen in ieder geval tot een bedrag van 1,2 miljoen hun gehele rekening terugkrijgen. Dat zei Gijs Berta gisteren in het parlement. Er is nog wel nodig dat Nederland akkoord gaat met het verzoek tot financiering van Curaçao. De grensbeveiliging op Hato is verhoogd. Dat bleek gisteren toen het Korps Politie Curaçao in samenwerking met het Curaçao Airport Holding een nieuw programma presenteerde. Het gaat om het Advanced Passenger Information System programma, beter bekend als APIS. Hiermee kan het immigratiepersoneel vooraf passagiersinformatie ontvangen. En daarmee stelt het de rechtshandhavingsinstanties in staat om voor de aankomst van een vliegtuig alle relevante achtergrondcontroles uit te voeren. Leden van de politievakbonden NAPB en SAP hebben gisteren hun bijzondere kerstpakketten uitgedeeld. Het gaat om hele uitgebreide pakketten die bedoeld zijn voor families die het hard nodig hebben. Zo zit er bijvoorbeeld eten in, maar ook een fornuis, 2 vans, babyspullen en cadeautjes voor tijdens de kerst. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.